Francine Hoebe uit Delft is hard op weg om een van de bekendste architecten van de wereld te worden. Wij volgden haar een jaar lang met de camera door Europa, Amerika en Azië. In 2015 kreeg ze een prestigieuze opdracht waar elke architect in de wereld van droomt. Francine en haar bureau werd de renovatie toevertrouwd van de wereldberoemde Public Library in New York. Het is een van de meest iconische gebouwen van New York, de New York Public Library. Na 10 jaar overleg heeft de elite van Manhattan besloten de renovatie ervan in Nederlandse handen te leggen. Een klus van minstens 10 jaar met een begroting van in totaal $500 miljoen. Francine is a starchitect, but she doesn't carry herself as a starchitect. Het klassieke gebouw in het hart van Manhattan wordt jaarlijks door miljoenen mensen bezocht. En wordt gezien als een instituut dat symbool staat voor het vrije woord in het Westen. It is such an honor and pleasure to work with Francine and her team. And we know that together you will build us the greatest public library complex the world has ever seen. And we know you will do it in budget. In feite gaat het om 2 panden. De Stephen A. Schwarzman Building, de Research Library met een oppervlakte van 60.000 vierkante meter, genoemd naar de miljardair die de bibliotheek in 2008 $100 miljoen schonk. Dit statige pand moet door Francine en haar team aangepast worden aan de eisen van deze tijd. Net als de bijbehorende Mid-Manhattan Library aan de overkant, de grootste openbare bibliotheek van New York. We zijn in Delft. In dit pand huurde Francine samen met 4 medestudenten nog tijdens haar studie een kamertje. Ze hadden als studenten de opdracht gewonnen voor jongerenhuisvesting aan het Kruisplein in Rotterdam. Deze opdracht hebben we gekregen door een prijsvraag te winnen. Nu ruim 30 jaar later heeft het architectenbureau Mecanoo het hele grachtenpand in gebruik. En werken er gemiddeld 100 mensen die inmiddels projecten uitvoeren over de hele wereld. She is a library whisperer. She does get the soul of libraries. In eigen land vestigde Francine en haar bureau hun reputatie met het ontwerp van de bibliotheek van de TU Delft. En met de hoogste woontoren van Nederland, Montevideo in Rotterdam. Maar van meet af aan en nog steeds ontwerpen Francine en haar team ook huizen, appartementen, kantoren. Belangrijke pijler onder het bedrijf zijn de opdrachten voor innovatieve woningbouw. En door Mecanoo werd bijvoorbeeld het Nelson Mandela Park ontworpen in de Amsterdamse Bijlmer. De internationale doorbraak heeft Francine met name te danken aan het revolutionaire ontwerp voor de bibliotheek in Birmingham. In 2014 nog door de kijkers van de BBC gekozen tot het mooiste gebouw van Engeland. Ook jongeren zijn enthousiast. Some alien race has built a library, filled it with books, and then sent it off into the solar system and destination Earth. And now it's finally landed, and mankind is able to enter this alien building and explore all the books that they've put in there. And it's just a fantastic experience. En kijk eens waar het Nederlandse bedrijf nu staat. In Taiwan wordt binnenkort het grootste culturele complex van heel Azië opgeleverd. Een futuristisch gebouw met concerttheater en operazalen. Een enorm project waaraan meer dan 10 jaar is gewerkt. Voor haar oeuvre kreeg Francine uit handen van koningin Maxima de Prins Bernhard Cultuurfondsprijs uitgereikt. Dit is hem dan, de beroemde New York Public Library aan Fifth Avenue, 42nd Street. Het gebouw is over 100 jaar oud en je denkt misschien dat ziet er fantastisch uit, hier hoeft niks aan te gebeuren. Maar dat is natuurlijk helemaal niet waar. Er moet hier heel veel aan het gebouw gebeuren, vooral natuurlijk van binnen. De opdracht is niet alleen deze bibliotheek, maar ook de uitleenbibliotheek die hier tegenover staat. Dat is de grootste uitleenbibliotheek van New York. En mijn droom is natuurlijk ook om samen met Bryant Park, wat eigenlijk hier helemaal onderdeel van is, om er eigenlijk één plan voor de hele campus voor te maken.
Midden in de 19e eeuw telde New York een record aantal invloedrijke, maatschappelijk bewust levende, rijke inwoners. Die hadden één gezamenlijke ambitie. Ze wilden van hun stad de metropool van de wereld maken. En wat daar sowieso bij hoorde, was een bibliotheek van wereldklasse. Hun oog viel op een plek aan Fifth Avenue, waar in die dagen een groot waterreservoir stond dat niet langer voldoende capaciteit had om de sterk groeiende bevolking van New York City te bedienen. En dat om die reden dan ook werd afgebroken. Vervolgens kon iedere architect en ontwerper zijn plan indienen bij de trustees, zeg maar de founding fathers en de hoogste bestuurders van wat de grootste, meest indrukwekkende bibliotheek moest worden. They brought their collections together and said, we will donate it into this joint foundation and we will help to build a building of majesty to house that collection and to invite the public into it. Uiteindelijk kwamen er maar liefst 88 inzendingen van Amerikanen met uitgesproken ideeën over het toekomstige gebouw. En deze werd het. Opvallend genoeg afkomstig van John Carrera en Thomas Hastings. Ze waren het jongste en minst ervaren duo van alle architecten. Met hun ontwerp kon er met de bouw begonnen worden. Dinsdag 23 mei 1911 om 6 uur in de middag opent de New York Public Library haar deuren. Iedereen die in het Amerika van die dagen iets betekent, wil erbij zijn. Naast de celebrities en hoogwaardigheidsbekleders zijn er de duizenden Amerikanen vanuit het hele land die het unieke bouwwerk van binnen willen bewonderen. Op de dag van de opening staan in de bibliotheek 1 miljoen boeken. Maar er was van meet af aan in het groot gedacht. Want in de planning was toen al ruimte voor in totaal 20 miljoen boeken. En een gebouw van wereldklasse is het geworden. Je kunt je voorstellen wat het voor Francine en haar team betekende om uiteindelijk deze eervolle opdracht te verkrijgen. Uiteindelijk. Want de voorgeschiedenis van de renovatie is een verhaal op zich. This may be the most famous library building in the world. Certainly those two lions outside are probably the most iconic image of what a library means in any great city. The tourists recognize the building, they walk by it on Fifth Avenue, they see the lions, they've seen it in so many movies. I mean, the list is endless of how many movies use this building as a site. Tekenend is dat de Schwarzman Building inderdaad door de jaren heen decor was voor de meest uiteenlopende filmproducties. What is this place anyway? You said you wanted to sit down. It's the public library. You never been here? No, it makes two for me. I don't see any books. Each one of these little drawers is stuffed with little cards. And each little card is a book or an author. It's also the case this is one of the 4 greatest research library collections in the world, and it is the most used research library in the world. All New Yorkers are welcome, and all from throughout the world come here to use our collections. You don't have to prove that you're from New York. You don't have to be a famous professor or researcher. Anyone can come and use our collections, and more people do than any other library in the world. Inmiddels is Francine kind aan huis in New York. Het is natuurlijk een heel mooi punt hier. MetLife, Penn Building, Grand Central, Chrysler Building.
Een hele mobility hub met alle lagen. Nou, dit is Grand Central van New York. Nou, ik vind het altijd een van de mooiste plekken van New York. Het is ook heel mooi om wat hoger op te staan en dan zien hoe al de beweging van de mensen is. Maar het is ook speciaal omdat het gerestaureerd is door het bureau waarmee wij samenwerken, BBB hier in New York. Dus ik ben laatst ook helemaal op alle geheime plekken van het gebouw geweest. En het is eigenlijk een heel leuk gezicht, want je kijkt op al die mensen. Zegt dat mensen geen boeken meer lezen. Het valt altijd op in de metro dat er best veel mensen echt boeken aan het lezen zijn. Kijk, hier is Brooklyn Bridge. En daar woon ik, op de 45e verdieping. In deze imposante skyscraper van collega-architect Frank Gehry heeft Francine een appartement gehuurd. Ook haar man Hans is hier regelmatig te vinden. Gaat het regenen? Oh, dat is leuk. Nou zit hij op die... op een van die torens. Ja. Maar je ziet het daar met daarachter zien. Ja, prachtig. Maar het schijnt heel mooi, vertelde Ken, dat het heel mooi is om daarheen te fietsen. Helemaal ver weg? Ja. Dit is dan Astor Hall, de beroemde Astor Hall van de New York Public Library. Heel indrukwekkend als je binnenkomt met de hele monumentale en symmetrische trappen die omhoog gaan, die je naar het balcony level brengen. Dit is trouwens ook de ruimte waar in december een waanzinnige kerstboom altijd staat, waarbij iedereen gefotografeerd wil worden. Het is ook de ruimte die ze heel veel verhuren voor chique feesten en partijen. De akoestiek is trouwens verschrikkelijk, dat kan je al horen. En wij hebben bijvoorbeeld al nieuwe elementen ontworpen, bijvoorbeeld die balie. Nu zitten de vrijwilligers daar, hè. Er zijn altijd vrijwilligers in de bibliotheek. Maar vanavond staan er misschien alle champagneglazen op en kan je hem ook ergens anders zetten. En hetzelfde met de security elementen, die kan je opzij schaven, je kan er een hele lange tafel van maken. Dus als je zegt, wat ben je aan het doen? We hebben al dingen gerealiseerd en uitgevoerd. We doen eigenlijk heel veel dingen tegelijkertijd. Francine heeft aan een ongelukkig geval een hersenschudding overgehouden. Hi. Fine, and you? En na een periode van absolute rust is een beetje extra make-up geen overbodige luxe. Ik weet niet of het iets helpt, hoor. Ja, ik moet me even poederen. Ik ben namelijk in Boston ontzettend gevallen. En op mijn gezicht. En ik heb ook een hersenschudding opgelopen. Daar ben ik eigenlijk van aan het bijkomen, dus het gaat alweer beter. Maar ik heb nog een helemaal blauw gezicht. Totally blue. I don't see it. I really don't. Hi. Yeah, it's a lot of... you point it out and you look Be careful. Yeah. Yeah. How are you feeling? Better. You know, said really the first days I was only sleeping. Yeah. Tony Marks is de president van de New York Public Library. Hij is de verantwoordelijke man en houdt toezicht op de plannen en uitvoering van de complexe renovatie van de bibliotheek. This is our biggest set of renovations in the history of this library, which is the largest library system in the world, and New York's great library. So we knew we needed to renovate this building to open more of it to the public, and our central branch library right across the street, which has been in bad shape for decades. It's time to bring that up to this kind of standard and to link the two buildings as a central campus here in New York. It's a crucial project for us. We had to get it right. We scoured the world for the best architect we could find, who understands great architecture and understands
the vibrancy and importance of libraries, has worked in them and thought about them for today and for the future, Francine was the clear choice. Nou, en hier heb je uitzicht op Bryant Park. Wat eigenlijk een heel leuk moment is nu, want het is precies de overgang tussen lente en winter, of winter en lente. En in de winter staat er altijd de ijsbaan, die zie je hier nog. Maar nu in de lente dan wordt het nu afgebroken, zie ik. En dan wordt het weer het grasveld. En dan wordt het park, Bryant Park, eigenlijk meer helemaal onderdeel van de bibliotheek. Je kan ook boekjes lezen, eten. En mijn droom is natuurlijk toch om het gebouw beter met Bryant Park te verbinden. Het gebouw is geopend in 1911. Toen was de bibliotheek een heel ander instituut. Maar je hebt vervolgens de jaren 40 erover gekregen, de jaren 60, de jaren 80, de jaren 90. Het gebouw is echt ontzettend achteruit gegaan. Ook nog het Amerikaanse systeem dat dan ook overal cubicles werden neergezet. Hè? Een hele andere manier van werken. Maar goed, toen ik hier kwam was het hier nog... sommige delen die zien er heel mooi uit voor jullie allemaal. Maar heel veel delen zijn gewoon heel erg slecht. Als je naar het ontwerp van het gebouw kijkt, het oorspronkelijke ontwerp, is het eigenlijk een hele grote U met een middenzaal. En die omarmt eigenlijk de stacks die, even kijken hoeveel verdiepingen zijn dat, 7 verdiepingen dacht ik, een boekentoren is. En daarbovenop zit de reading room. De Rose Main Reading Room, die fantastische ruimte bovenin. Ook die staat bovenop de stacks en zo werd jouw boek gebracht. Maar de stacks, die ga ik nu laten zien, die zijn natuurlijk grotendeels leeg nu. En als je hier nou goed ruikt, zo ruiken boeken. Ruik je dat een soort... Ik denk dat de collectie die hier... Het hoeft geen betoog dat de opdracht niet zomaar in Delft terecht kwam. De verbouwing van de bibliotheek en met name die van de stacks, de boekenstellingen, is onderwerp van een jarenlange controverse. Francine Hoebe was niet de eerste architect die de opdracht kreeg voor deze renovatie. In 2008 werd de verbouwing gegund aan de Britse sterarchitect Norman Foster. Hij presenteerde een achteraf te gewaagd plan. Daarin zouden de historische stacks helemaal worden verwijderd en vervangen door een groot atrium. Iets dat hij al eerder deed bij het British Museum in Londen. En bij de koepel van het Rijksdaggebouw in Berlijn. The renovation plans for this building are a saga. And like a lot of things in New York City, just madly controversial. Carrie Jacobs heeft de hele controverse rond het plan van Foster van zeer nabij gevolgd. Want was het weghalen van de stacks wel zo'n goed idee? Norman Foster's whole thing in recent years has been about inserting glass into historic buildings because daylight and democracy are synonymous. And so that seemed to be his concept. So the idea was they were going to pull out 7 stories of stacks that not only held all the books but also support the reading room floor. Somebody said something like it was going to be like rebuilding a table by cutting away the legs, or structurally it seemed very peculiar. Het is 7 verdiepingen hoog. De vloeren die hier tussen zijn, het is helemaal van staal gemaakt. Wat ook het probleem is, want je denkt, wat is nou toch het probleem? Maar die kasten zijn ook de constructie. Dus op het moment dat jij dit weghaalt, je denkt, nou, we hebben die boekenkasten niet meer nodig. Dan zit je aan de hele constructie van de Rose Main Reading Room. En dan was men ontzettend bang dat de Rose Main Reading Room, wat natuurlijk de allermooiste ruimte van heel New York is, in elkaar zou klappen. It took a couple of years after that for the library to figure out that, hey, maybe we don't really want to do this. Maybe this is going to cost more than we thought, and maybe this isn't such a good idea. And it wasn't until about 2013 that Foster's firm produced renderings, and they were just bland. They weren't... It looked like a Marriott hotel, it wasn't clear, what anyone was really doing in the space. It was not a design that you would destroy New York City's favorite building for. It just seemed wrong. Na veel gedoe werd de samenwerking met Foster tenslotte beëindigd. Voor zijn inspanningen kreeg hij $9 miljoen mee. Direct werd een nieuwe zoektocht gestart naar een architect met passender ideeën. En dat werd Francine Hoebe. Ik vind dit altijd zo'n mooi zicht hier. Om zo'n gebouw te kunnen verbouwen moet je het eerst goed leren kennen. Zo mooi, hè?
Voordat Francine een plan kan maken, doet ze maandenlang minutieus onderzoek. Elke millimeter van het gebouw wordt door haar en haar team bekeken. Dus we met het hele gebouw bezig zijn om te snappen. En ook, nou, dan weet ik wel, ik zorg altijd dat ik een sleutel heb of wat dan ook. Dat ik in alle geheime kamers kom. Dus ik ken alle geheime kamers hier inmiddels. Waar van de rest van de bibliotheek de mensen die hier al 20, 30 jaar werken nog nooit geweest zijn. Maar zie je hoe leuk die huisjes op die daken zijn? Kijk, wat is ook wel heel mooi vind ik om naar deze te kijken, hoe die is gemaakt. Het is natuurlijk toch een soort huisje op. Ja. Alle daklichtopeningen van de bibliotheek zijn door de jaren heen volgebouwd met installaties voor bijvoorbeeld de airconditioning. Een van Francine's ideeën is om het daglicht weer in het gebouw terug te brengen. Dit is de Salomon Room. Hier zit je eigenlijk op de bovenste verdieping. Daar loopt Fifth Avenue. En je moet je voorstellen, zeg ik altijd, dit is wat je noemt corniche level. Dus er zit een hele kroonluister omheen en in die kroonluister zitten geen ramen. Dus het enige daglicht kan je van boven hebben. Nou, oorspronkelijk was dat ook zo. Maar die daklichten die zijn gewoon helemaal volgezet met airconditioning en TL-verlichting. Nou, wat wij nu bezig zijn om te onderzoeken of wij heel die airconditioning op een andere plek in het gebouw kan. Dus wij gaan al heel erg naar werken om die 3 te openen. Dat er weer kunstlicht in komt. Dat ook... Dan wil ik de muren ook gewoon wit hebben. Dit gaat dan weg, want dit is later toegevoegd. Dus dit gaat ook weg. En dan wordt dit eigenlijk meer een soort combinatie van tentoonstellingsruimte en leeszaal. Daar hebben we al mooie tekeningen van gemaakt. I think the way she works, which is, by doing research and trying to understand how people use places, how people use buildings, rather than coming up with an aesthetic solution, will help her, come up with something, surprising and I don't know. Can something be surprising and appropriate? I hope that's the case anyway. Maar hoe hou je de New Yorker tevreden nu het gaat om zo'n veelbesproken project? Door een goed plan te maken en door iedereen permanent bij de plannen te betrekken. Dat is alleen nog maar belangrijker geworden door het debakel met haar voorganger, die dus afgekocht moest worden. Met name daardoor liggen alle verbouwingsplannen onder een vergrootglas en wordt elke stap door de pers ook op de voet gevolgd. Uitgangspunt bij de plannen: luisteren naar de logica van het gebouw en een aantal chirurgische ingrepen doen, zoals nieuwe liften en een nieuwe entree op de juiste plek. Vandaag zal Francine over haar ideeën geïnterviewd worden door een journalist van de New York Times. De staf van de library bereidt haar daarop voor. Ja, number 4. She may ask you what you thought of the Foster plan. You listening to me? Yes. She may ask her, so what did you think of the Foster plan? I had always this also in Birmingham. I said I'm supposed to have no opinion about that. Exactly. You're better than I'm supposed to. I have no opinion about it. It's not worth telling you to. Yeah. And I may chime in and say, Robin, that's part of the past of the library. We have been on a great mission here to move forward. And we will do it in this room. I'll do it then from my laptop. Yeah. Yeah? That's okay, not on the screen? I've got it backed up. You got it. Perfect. Jennifer has it. Ja. Ja, natuurlijk heb ik wel een mening over Foster. Maar vooral ook dat je het niet allemaal aan Foster kan verwijten. Het is ook echt een tijdgeest. De trustees, de New York Public Library zelf, hoe die daarin stonden. Any architect can do pretty much any project. But really when you're looking at a project of this scope and this magnitude, you want an architect who has done library projects all over the world, understands what the libraries of the 21st century will be, understands the limitations and also the possibilities. So for us here at the library, the fact that she had such extensive experience, the work that she did in England, the work that she's doing at the MLK Library in Washington, all of them bigger in scope than this building, but nonetheless, those were transformative projects for both Washington and in England. And for us, that made a big difference. En dan aan de slag. Als eerste wordt de Mid-Manhattan Library aangepakt, gelegen tegenover de beroemde Research Library.
Dit gebouw uit 1917 was oorspronkelijk een warenhuis en is in zeer slechte staat. Het wordt voor $200 miljoen gestript, krijgt een totaal nieuw interieur en een feestelijke dakopbouw. Over 2 jaar moet het klaar zijn. De grootste ingreep is eigenlijk eerst de uitleenbibliotheek te doen. Die moet in 2020 opengaan. Maar daarvoor gaat die uitleenbibliotheek eigenlijk weer tijdelijk in dit gebouw. Dus het is echt heel complex. Maar ik denk dat we zeker nog 10, 15 jaar bezig zijn. Maar onze grootste opdracht tot nu toe is eigenlijk om heel snel de uitleenbibliotheek voor elkaar te krijgen. Hier komen vele New Yorkers een boek halen, een uurtje internetten of voor computer- of taallessen. Here at the New York Public Library, we are a very welcoming organization. We don't restrict people from coming into the library, whether they are homeless or whether they're just browsing for a book or they're taking a class. The way that we deal with it is how the patron is behaving in a library. How is the patron reacting? And so if somebody is homeless and they're just here at the library looking at a book or on Wi-Fi, we're not going to ask them to leave. We're going to have them be part of our community here. We have had a lot of discussions with Francine and her team about how we deal with all different aspects of the population here in New York. We zijn nu in gesprek met de Mid-Manhattan Library, de uitleenbibliotheek, met hun belangrijkste staf, om eigenlijk door te nemen welke functie zetten we waar. Waar zitten de desk, waar zetten we welke collectie neer, wat voor type dienstverlening gaan we doen, waar wil de bibliothecaris zelf zitten, dat soort zaken. Het bijzondere van bibliotheken in deze tijd is natuurlijk toch dat het het meest openbare publieke gebouw is. En zeker in New York geldt dat. Onze grote droom is natuurlijk ook, als het ons lukt, om het dak van de Mid-Manhattan Library publiek toegankelijk te maken met een terras erop, met een tuin erop, met lezingenzalen erop. En dat je daar allemaal heen kan gaan en dan over Fifth Avenue terugkijkt naar dit gebouw. Ja, dat is natuurlijk geweldig. Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark, we go home. Vandaag is een hele bijzondere dag, want is de presentatie van het plan aan trustees. En trustees in Amerika, dat is wel wat. Nou, dan ben ik manager van alles. Dan moet ik zeggen of de kleren goed zijn of dat het toch een andere ketting moet zijn. Nou ja, en zij is dan bezig met, gaat dat goed en heb ik de presentatie in mijn vingers. Ik geloof dat ze wel in een goede stemming is, want ze kan heel goed onder moeilijke omstandigheden presenteren. Dat vindt ze spannend. En als het goed is voorbereid, als ze mooie ideeën kan laten zien, mooie plaatjes, mooie films, ja, dan geniet ze ook. En dan kan ze ook die trustees eigenlijk wel een beetje om de vingers winden. Zeker voor de trustees board meeting, daar komt iedereen, zeker de vrouwen, altijd tip en top. En ik voel me ook altijd zo geobserveerd, zo van mijn voeten tot mijn hoofd. Hoe ik eruit zie of wat ik aan heb. Heb je nou die volgorde van die plaatjes goed? Ik mag niets veranderen, dus er is geen discussie over volgorde van een plaatje. Ja, jij moet er gewoon je eigen verhaal ten houden. Zo is het niet. Wie beslist het dan? NYPL. Dus ik wil het er ook verder niet over hebben, het is zo. Wat moet er vandaag precies besloten worden? Belangrijk is dat ze gewoon toestemming geven. Dat ze goedkeuring geeft, dat het door mag gaan. En het is niet alleen het ontwerp, maar ook alle financiën, de investering, het hele proces. Hoe laat begint het? 4 uur. Oh ja, dat is ook zo. Nee, dan kan ik komen, ja. Ik denk. Ik moet eerst straks andere dingen doen. Ja.
staat heel chic. Mooie jas. Mooie sjaal. Mooie vader, hoop ik. Doe je best, hè? Ja. Oké, ik ga. Jo. Schoenen mee, ja. Succes. Jo, hoi. Zie je straks? Ja. Ik ben er 3:30 in de hal. Ja. Het enige wat ik altijd irritant vind in de metro, ik vind het eigenlijk altijd wel leuk, is dat je alles vast moet houden. En dat je daarna meteen de neiging hebt om je handen te gaan wassen. Maar dat heb je eigenlijk zelfs, is dat een issue in het publiek gebouw in de bibliotheek. Dus ik heb ook een soort, ja, dat was een grapje min of meer. Maar ik zeg, ja, eigenlijk moet overal een doekje liggen waarin je je eigen tafel schoon kan maken. Maar ik meen het eigenlijk ook. Want je zit ook, ja, je moet je voorstellen, een bibliotheek. Dat is een heel banaal verhaal, maar iedereen zit maar op diezelfde stoelen, heel veel andere mensen. Dus hygiëne is echt een onderdeel van het publiek gebouw. En daar is de bibliotheek het trouwens heel erg met me eens. Dus daar gaan we nog iets leuks voor verzinnen. Maar ik denk dat, het is een spannende dag, maar ik denk dat het nog bijna het meest spannend is van een opdrachtgever. Want als dit niet goed gaat, is dat heel problematisch voor hun. Ja, ook voor mij, maar vooral voor hun natuurlijk. In Amerika worden bibliotheken net als concertzalen en musea hoofdzakelijk gefinancierd door sponsors en grote particuliere geldgevers. Voor een niet onaanzienlijke som geld kunnen zij zich als weldoener laten vereeuwigen in het marmer van de bibliotheek. Dit type welgestelde dames en heren zit in de Board of Trustees. Zij moeten vandaag om te beginnen instemmen met Francine's ideeën. They are the fiduciary owners responsible for the institution. They hire the president, they approve our policies, they help to set the directions of the institution, and they range, of talent from great intellectuals and artists and writers and journalists and business people and investors and real estate folks and across the gamut, because this institution serves across the gamut and needs all kinds of expertise, often in varied combinations. Everything has to be pristine. There cannot be one thing out of place. Everything needs to be just so. And that's why we all work together to make sure that that happens. Nou, de trustees van de New York Public Library zijn invloedrijke mensen uit New York. Rijk, vermogend of cultureel heel belangrijk. En zij zijn natuurlijk toch het allerhoogste orgaan van de bibliotheek. En het is heel erg belangrijk. Zij moeten ook toestemming geven aan alle plannen die bedacht worden. Dus als zij geen toestemming geven, gaat het plan ook niet door. Nou, en wat de bibliotheek zelf gaat kosten, de verbouwing. Dus aan de ene kant heb je de Mid-Manhattan Library. Dat is iets van 200 miljoen. Dit zijn we begonnen met 300 miljoen. Maar ik denk dat dat stap voor stap gewoon meer gaat worden. Dit wordt met afstand een van de meest cruciale meetings in de vele jaren vergende operatie van de renovatie van de bibliotheek. Nou, daar zitten mannen en vrouwen, veel van onschatbare leeftijd. Het zijn ook vaak de rijke en invloedrijke families uit New York, die elkaar ook vaak goed kennen. Maar die het ook niet altijd met elkaar eens zijn, kan ik je zeggen. En ja, het is ook alsof je bijna in een toneelstuk staat, maar waar je wel onderdeel van uitmaakt. Achter gesloten deuren is de vraag: vallen Francine's plannen goed? Krijgt de enorme investering de zegen? En hoe komt Francine uit deze vergadering? U ziet het volgende week. Thuis bij Afro Tros.